Thulani Serero heeft dinsdag zijn contract bij Ajax verlengd. De middenvelder is nu tot medio 2017 aan de Amsterdamse club verbonden. I'm very happy. Of course, I like to play here, and yeah, it was an easy decision. I think Ajax is a great club, and of course, I would love to stay here and grow as a player. And as a player, I didn't feel ready to even go anywhere, but I decided to stay because I love it here. I mean, they gave me a chance to come to Europe and pursue my dream as a young boy, and I appreciate that. And I think it feels good to me to renew my contract also. Serero is al sinds het seizoen van 2011-2012 speler van Ajax, maar pas afgelopen jaar beleefde de Zuid-Afrikaan zijn definitieve doorbraak. Ik denk dat hij een heel goed seizoen heeft gedraaid. Denk ik een reuze stap gemaakt in zijn ontwikkeling. Hij was natuurlijk een beetje tweede man achter Christian Eriksen. Daarnaast moest hij ook denk ik heel veel verbeteren. Nou, dat was al te zien bij het tweede elftal het jaar daarvoor. En hij heeft dat gewoon doorgezet. En eigenlijk toen zijn kans kwam, heeft hij het met beide handen aangepakt. Dus hij heeft echt, vind ik, een heel steady seizoen meegemaakt vorig jaar. En een van de belangrijke spelers van het seizoen geweest. En vandaar dat wij hem graag willen behouden natuurlijk. Goeie bal, goede voorzet. Mokotjo, Serero en die zit erin. I didn't feel like I played my best, but it was okay. And it doesn't mean that I have to relax now. I think I have to do more and be a better player. There's more to come. I hope so. What can you do more? What can you improve? I mean, scoring and assist, and just to be a better player all-rounder. Ik denk dat hij minstens 5, 6 goals meer kan gaan maken. Daarnaast ook beslissend zijn in de assist. Soms kan het niet omdat hij dan te ver naar achter staat. Maar hij moet ook proberen daarin een betere rol te vervullen. Dat hij echt een nog belangrijker speler wordt voor Ajax. En omdat, ik zeg het niet als hij dat niet zou kunnen. Want hij kan het echt. Dus vandaar dat wij denken dat hij daar de volgende stap in moet gaan maken. Serero speelde zich afgelopen seizoen pas echt in de kijker op het moment dat hij samen met Davy Klaassen en Daley Blind op het middenveld werd geposteerd. Met dit veelgeprezen trio in de basis speelde Ajax enkele sterke wedstrijden. How do you see that? Why is that such a good combination? I think it's well balanced. I think Davy is a great goal scorer, and I think Daley also is good in playing, and I'm also the same. So I think it was a great balance for last season. I think we did very well together, and the understanding also. So I think it was a good combination. Laat je horen van Thulani Serero! What are your goals for next season? I mean, of course, the championship is always in our minds, and doing better in the Champions League also. I think if you play for Ajax, then I think in our mind we want to win every trophy because we have so many good players who can do it. So that will be for the next season.